Dag lieve Vlarenklant, vandaag wil ik u wat laten zien van Jozef Ripkoff en hoe gevarieerd Jozef Ripkoff is. Want hetgene wat ik nu aan heb, dit leuke jasje, heel stoer met het zilver, die rits, draag ik hier op een gewone mooie jeans van Cambio. Kijk eens hoe leuk of dat is. Mooi getailleerd, zilveren details. Dat is Jozef Ripkoff. En vele mensen kennen het van de jurkjes. Daar wil ik u ook wat van laten zien. Hier een hele mooie petrol. En ze zijn altijd zo fijn te dragen. Super jurkje. Of voor een feest, of gewoon zo voor je vrije tijd. Gooi er gewoon zo'n jasje overheen. En het staat weer heel anders. Want zo'n jasje hoeft niet alleen op zo'n broek. Maar het kan ook heel goed op de jurkjes gedragen worden. Het fijne van deze jurkjes is, wanneer u dat aan heeft, dat hij gewoon een mooie V-hals heeft. Maar op het hangertje is hij wat lager dan wanneer u hem aan heeft, hoor. Want als u draagt, zit die V-hals echt wel wat hoger. Dit is een prachtige jurk met een mooie kop op de mouw. Deze is in diezelfde kleuren. Ook heel erg mooi. Heel fris met dat mooie blauw erin. Ook weer die mooie V, altijd vrouwvriendelijk, op de buik, mooie plooien, draagt gewoon super. En het is kofferkwaliteit. Nou, de Little Black Dress, we hebben altijd wel eens gelegenheden waarvan we zeggen, ik zou een zwart jurkje moeten hebben. Dit kan als heel zakelijk worden gedragen en dit kan natuurlijk ook op andere gelegenheden. Prachtige jurk, zit ontzettend lekker. Kleed mooi af, een laars eronder of een mooie hoge pump. Draag het zoals je het zelf wil en jezelf er lekker bij voelt. Dit is ook weer zo'n mooie variant. En dan met een mooie vlek erop. Een vlekje wat met dat witte ook heel fris staat in je gezicht. Ook weer die mooie halslijn. Daar is Ripkoff heel sterk van. En ook weer die mooie plooi op de buik. Iets dergelijks hebben we ook in deze, met dat frisse groen. Ook prachtig, weer voor een ander kleurtype. De Little Black Dress, die echt bij iedereen in de kast zou moeten hangen. Want een zwart jurkje hebben we allemaal nodig. Super gave culottebroek. Dat kan met een pump in een hoge hak en het kan met een lange laars. Ook hartstikke leuk. Ook leuk met zo'n jasje erop of een truitje. Je kan hem ook met zo'n basisstop dragen van Jozef Ripkoff. En dan een vestje eroverheen of een jasje eroverheen. Ook altijd superleuk. En kijk eens wat een gave broek we hier hebben. Leather look. Kan ook met een hele mooie witte blouse gedragen worden. Kijk, splitje aan de voorkant. Helemaal mooi. En dan weer een sportief vest. Van Jozef Ripkoff. Ja, dat heeft Jozef Ripkoff dus ook. Super mooie kleur. En dat kan op zwart. Maar het kan ook mooi op zo'n groene broek. Ook heel erg mooi samen. Kijk eens. Ook een Ripkoff. Zou je niet zeggen, hè? Lekker om te dragen. Zeker ook voor degenen die niet tegen wol kunnen. Van diezelfde stof is er ook eentje in het. Paars, de paarse tinten, prachtig op een zwarte broek. Er is nog één mooi jurkje in maat 44 in die prachtige kleuren. Die is hard gegaan, die was heel populair. Dit zijn gewoon de standaardbroeken van Jozef Ripkoff. Ik adviseer altijd een maatje kleiner dan wat u heeft. Dan heb ik nog een hele gave rode, rood pak. Een broek met een jasje, ook die is hard gegaan. Kijk eens, met een hele mooie top erboven. Met die welbekende watervalkool. Ook superleuk. Maar deze kan natuurlijk ook op een jeans worden gedragen. Of op een zwarte broek. Kun je heel veel kanten mee op. En dan heb ik voor de liefhebber nog zo'n hele mooie trui. Leuk op een taupe broek. Maar op een jeans is hij ook leuk. Hij is wat langer. En dat is ook, dit is ook wel een XXL hoor. Dus ook voor grote maten. En dan hebben we ook nog zo'n mooie cape trui.
Die capetrui, die valt gewoon er lekker overheen. Lekker nonchalant. Hele gave mouw. One size. Past iedereen. Gewoon hartstikke leuk. Lekker zakken erin. Heerlijk nonchalant. Ook mooi op een taupekleur broek. Of op een lichte broek. Op een jeans. Nou, je kan er alle kanten mee op. Ik zou zeggen, dit was een klein stukje Jozef Ripkoff. En ik hoop dat u daar ook weer van heeft genoten. En ik zou kom even kijken in de winkel, want ik heb nog meer. En Jozef Ripkoff is gewoon een merk wat u vast wel allemaal kent. Ik zou zeggen, tot ziens. Dag!